In het topsportcentrum De Koog vond de vierde wedstrijd in de European Golden League plaats. Nederland tegen Spanje. Een mooi affiche voor de permanente bewoner, VV Zaanstad. Woordvoerder Erik Vis geniet zeker van de entourage. Ten eerste zijn we natuurlijk heel erg blij dat het zo'n wedstrijd hier in De Koog zich afspeelt. Dat is gewoon heel erg leuk. Het is goed voor de uitstraling van het volleybal. Het is onze eigen hal natuurlijk. En als je ziet hoe de aankleding is, hoeveel mensen er komen. Dus dat was gewoon mooi te zien. En voor de rest zijn we voornamelijk in de periferie bezig. Dat is de kantine en de catering die verzorgd wordt vanuit de club. En een aantal mensen vanuit de crew. Zo heb ik zelf ook in de crew gestaan voor de mensen te ontvangen. En de ballenkinderen zijn ook, dus komen ook indirect van Zaanstad af. Dus er zijn zo een aantal mensen die zich in de organisatie dit mogelijk maken. Ter ondersteuning van de Nevobo. Dit weekend lag de focus op het organiseren van de Interland. Maar VV Zaanstad heeft nog een belangrijke taak. Het rondkrijgen van een selectie voor het volgend seizoen. Een aantal sterkhouders is namelijk vertrokken. En zo zijn we Jannes van Dam en David West kwijtgeraakt in Orion. En Joris Beddekhout aan Dynamo. Dat zijn echt topploegen in Nederland. Dat is een beetje de andere kant van de medaille van je succes, denk ik. Inmiddels begint het team alweer wat meer vorm te krijgen. Er zijn een aantal weggegaan, er zijn een aantal bijgekomen. Dus ik ben best benieuwd wat het gaat worden. Ja. Dat is best wel heel hard zoeken inderdaad. Kijk, iedereen is natuurlijk, alle divisieploegen zijn aan het zoeken naar nieuwe mensen op dat moment. En stoppen bij elke ploeg stoppen de mensen of er gaan één of twee naar het buitenland. Dus iedereen zit in diezelfde ruif te vissen op dat moment. En dat maakt het natuurlijk wel lastig. Die ruif is niet zo heel groot. De volleybalclub heeft het eerste jaar op het hoogste volleybalniveau overleefd. Nu wil het zich verder professionaliseren. We hebben in de loop van het afgelopen seizoen in maart dus elkaar diep in de ogen aangekeken. Van wat kan je nou extra doen voor de spelers? Zo zijn we dus met een vierde training gaat de volgende seizoen komen. Er is een personal trainer voor de krachttrainer komt die met persoonlijke begeleiding. We hebben afspraken gemaakt over voeding. Extra voeding ook bij de wedstrijden. Het zijn sowieso dat wij vorig jaar al mee begonnen om op woensdagavond een maaltijd te verzorgen voor de spelers hier in de zaal. En er is weer een stukje huisvesting voor jongens die hier iets verder vandaan komen. Of die daar op zoek zijn. Dat wij in ieder geval de mogelijkheid geven om huisvesting te vinden. Want dat is natuurlijk helemaal niet zo makkelijk hier in de Zaanstreek. De doelstelling voor het volgende seizoen is vooral natuurlijk om een goed team bij elkaar te krijgen, om een stabiel team bij elkaar te krijgen. En waar je mee een goede groep en waar je dan vervolgens stap voor stap moet gaan kijken van hoe ver je daarmee gaat komen. Dat is toch afhankelijk van ook van hoe sterk zijn de andere teams. Je weet pas aan een wedstrijd of 10 waar je staat. En dan nog, voor het afgelopen seizoen stonden we na 8 wedstrijden helemaal niet zo goed. En dan hebben we uiteindelijk toch de kampioenspool gehaald. Dus een team kan ook groeien. Maar goed, je zullen sowieso met een groot aantal nieuwe jongens spelen. En dan zou je dus wel aan een team moeten gaan bouwen. This is volleyball.